weet je waar ze het voor doet? Ja. Voor een hondje. Voor een hondje. Zo knap, toch? Dat is echt knap. Yes. Dolblije oranje fans hier bij de scène, want Sharon van Rauwendaal heeft zojuist de gouden medaille gehaald op de 10 kilometer open water zwemmen. Die was lekker, hè? Heerlijk, fantastisch. Zo goed gedaan, heel veel voorop gezwommen, tweede gezwommen. En voor de derde keer, hè? Potverdikkie, wat een meid is dat. Geweldig, geweldig. Ik ben trots op haar. Ja, dat is toch geweldig? Ik ben wel blij. Hoe lang hebben jullie hier gestaan? Vanaf half acht. Ja, het was wel heel druk hoor. Dus toen dachten we, nou weet je wat, dan gaan we hier maar staan. Scherm, ja, een beetje het gevoel. Ja, staan, dus, dus ja, vandaar. Maar super blij. Yeah! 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 Onbeschrijfelijk, ja, ja. Prachtig. In één woord, ja. Eerste goud is binnen van vandaag. Ja. Dat is goed voor de medaillespiegel. Ja, dat overheerst toch? Ja, heerlijk. Ja, Je ziet er ook prachtig uit. Ja, dankjewel. voor Holland, hè? Het heeft geholpen. Ja, laat het hopen. We zijn hard aan het aanmoedigen al de hele week. Maar hoe was het? Wat vonden jullie ervan? Ja, het was leuk om een keer zo te zien. In Rio heb ik het ook gezien, maar dat was wel iets anders. Nu kon je natuurlijk wat vaker kijken. Ja, het is natuurlijk heel gek. En aan het einde, je ziet in één keer gaan sprinten en je denkt, oh, het ziet er wel heel makkelijk uit. Ja, wel een leuke beleving. Fantastisch om mee te maken zo. En ongekend toch? Ja, echt zo'n tempo. Niet normaal. Echt heel erg snel. Echt bizar. Ja, fantastisch toch? Die eindsprint. Echt steeds iets verder weg. Ik vond het schitterend om te zien. Echt heel spannend. Lekker hard gejuicht ook? Ja, ook tuurlijk. Ja, maar je moest wel, want je stond best wel eentje vanaf de kant natuurlijk. Hè? En dan vanavond Femke Bol. Ja, dus vanavond zitten we in het stadion. We gaan zo eerst nog naar de waterpolo dames, halffinale. En dan vanavond naar Femke Bol. Dus wat ik zei, ik hoop op heel veel goud vandaag. Plezier. Ja, dankjewel. We gaan ze aanmoedigen. Gefeliciteerd, Sharon. Dankjewel.